Vandaag is de Moonwalk van Jong Nederland Limburg en dat is georganiseerd door Jong Nederland Panningen. Het is een tocht voor jongeren vanaf de tweede klas en het is eigenlijk een nachthike waarbij dat ze 20 kilometer met bepakking gaan lopen. En dan zien er 10 posten die ze tegenkomen en hij is de eerste post. En het is achterwerk in de Hudo en hij moet dus een filmpje opnemen. En ja, dan krijgen ze een minuut de tijd voor om zichzelf te presenteren, dus op zich wel aardig leuk om te doen. On the other side of the street I knew stood a girl that looked like you. I guess that's deja vu, but I thought this can't be true. Cause you moved to West LA or New York or Santa Fe or wherever to get away from me. Oh, but that one night was more than just right. I didn't leave you cause I was all through. Oh, I was overwhelmed and frankly scared as hell because I really fell for you. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Just a shy guy looking for a two-fly. Hefty thing to hold my love. When you move me, everything is groovy. They don't like it soupy, the way you do me. Oh, I swear to you, I'll be there for you. This is not a drive-by. Ik ben Rowan Walters, ik kom uit Houten. En ik ben Jasper Dijzen, ik kom ook uit Houten. Ja, voor door middel aan de Moonwalk, zodat we gewoon een gezellige tijd kunnen hebben. En ja, ik doe het nog verder om dan te oefenen voor de Kennedy Mars. Echt dan gewoon lopen. En dich? En ik heb gewoon Gerpien. Dus Is het zo'n pijnlijke tocht dan? ja, op het eind wel met die blaren en de koet. Dat viel ze de dag erna toch, dus oh. Oh, ik hoop dat het weer gezellig wordt en ja, dat we toch wel een leuke tocht krijgen. Een paar leuke opdrachten, zo gaat. Nou, je moet eigenlijk gewoon een tocht lopen. En je krijgt dan steeds verschillende kaarten en dan krijg je een andere opdracht waarbij je die kaart, zou maar zeggen, moet voltooien. En dan kom je bij een andere post en dan krijg je weer een nieuwe opdracht. Nou, en zo moet je eigenlijk gewoon de hele nacht blijven lopen. Ik hoor dat van de jongens dat we om 2 uur ongeveer zo aankomen. Verwachten ze? Nou, ik denk rond 1 uur of 5. I thought this can't be true, cause oh, I swear to you, I'll be there.